Goedemiddag en welkom bij Joert. De stoomtreinverbinding tussen Snits en Starum is nog net volslijn van de baan. De curator had Joert bekendmaken dat net sinds de financiële problemen er toch werken wordt aan een reddingsplan. Alle belutsen partijen moeten delen om tak om mannen met elkaar om tafel. Dat van de morgen zijn op een bijeenkomst van vrijwilligers in Snits. Ik denk wel dat er nog steeds hoop is voor de Friese stoomtreinmaatschappij. Mijn waar er 4 miljoen euro in het project investeerd. Vooral trots inslagen bij het spoor, de locomotief en de wagons roemen de kosten heeg op. De Friese stoomtreinmaatschappij moest er een vriendenmannen faillissement onvregen. In de slepkamer van een 19-jarige man in Skeerne Gautum had de politie juist 66 mortierbom gevonden. De politie is de mortieren en nog eens 18 vuurwerkbommen op het spoor kwam troch een tip. De mortierbommen hebben een trosnee van 12 en een hele centimeter. Ik ben in de wenning buizen voen dat ze mij oorstutsen willen kennen. De politie had het illegale vuurwerk mijn naam om het te vernietigen en sinds de man is proces verbaal opmaken. Naast het Fries Dijblad zullen we de Ljouwte krantenoer op tabloidformaat. Het is een tweede stap in een grote metamorfose van de kranten. En Ierlien water volslijne vormjouwing van de krant al verloren. Doe water al wel naitocht over een lietser formaat, maar is het definitieve besluit eerst uitsteld. Na december komt het er dan toch van. Nou, de belangrijkste reden is dat een grote aantal lezers jou aan wanneer game oer. En uiteindelijk meid voor de krant en zelfs voor de lezer. Dus dat is iets wat in belangrijke mate natuurlijk mij speelt. En het is nog een keer zo dat, dat is de oude 2-3 jaar heel uitgang, dat de meeste mensen ben ik gewoon wend aan een tabloid. De Ljouwte kranten is voor eerst nog net van doel een moaskranten te worden, zoals de meeste kranten in Joeterdij. De gemeente Smellingenland wil begint ook meer duidelijkheid hebben over het uitgraven van de Drasterveert. In 2008 besloot projectontwikkelaar Windgroep om het werk stil te lezen vanwege de minder wenningverkeer in het project. De relatie tussen de gemeente en de projectontwikkelaar is de laatste tijd verbeteren. Hoe de huizenverkeer komt ook meer duidelijkheid, maar de werkzaamheden onder de veert beginnen zeker net eerder als in 2013. De uitgifte van Cambuur-certificaten rent minder hut als pland. De Raad van Commissarissen wil voor de eind van dit jaar 100 ton opheljen met de verkeer van certificaten van €1000 het stuk. Er is nu nog maar voor 2,5 ton verkocht. Cambuur wil met de actie de club een zoene financiële basis jaan. Nu de crisisburrels er weer omkomen, is de politie extra alert op automobilisten met drank op. Juster gaat er om een speciale campagne van start. Alle mannen worden er in Friesland zo'n 130 bestuurders pakt die te volle alcohol dronken hebben. Juist weer een grote politiecontrole in de Zuidwesthoeken. Wat had ik te maken natuurlijk met de tijd van het hier. En meestal het hele jaar hard werken. Protte mensen die vrij binnen op dit moment. En ja, toch er even van genieten gaan. Kerstborrels erbij. En ja, dat levert natuurlijk toch wel op dat er wat meer alcohol gebruikt wordt. En misschien ook vaak het risico dat men gauwer met alcohol achter het stuur staat. Er waren haast 1000 mensen gecontroleerd. 9 daarvan kregen een procesverbaal. 2 hierne zo volle dronken dat het rijbewijs innam waard. En dan nog het waar. Joenen vannacht, winterse buien, mijn kans op regn, hagel, tonger en lichte sneeuw. De temperatuur die leidt correct boven het vriespunt. Ekmonodij, winterse buien en een temperatuur van zo'n 4 of 5 graden. En dat bij een matige, ontkreftige westenwind. En ontzaf hier het Frieske Nijs in het kwad. Meer op uw website en op zijswoorden in een nijjoord. Graag ontdekt.